hellfire, and I bring you fire. I'll take you to burn. Fire. I'll take you to learn. I'll see you burn. You fought hard and you saved and earned, but all of it's gone to burn. And you burned your time and mind, you know you've really been so blind. Now's your time, burn your mind, you fall apart, too far behind. Oh no, you're gonna burn. Fire to destroy all you've done. Fire to end all you've become. I'll feel you burn. You've been living like a little girl in the middle of your little world. And you mind your tiny mind, you know you've really been so blind. Now's your time, burn your mind, you're falling far too far behind. Fire, I'll take you to burn. Fire, I'll take you to learn. You're gonna burn. You're gonna burn. You're gonna burn, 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 Fire, take it to burn. Fire, take it to learn. Fire, take it to burn. Midden in de nacht brak een zeer zware brand uit in het Leeuwarden stadscentrum. Door onbekende oorzaak was brand ontstaan in een warenhuis aan de Voorstreek. Toen het licht werd, bleek pas goed hoe groot de schade was. Het pand bleek geheel verwoest te zijn. De nieuwe, nog niet in dienst zijnde hoogwerker was toch ontboden en deed hier toch zeer goede diensten. Where's the record on cassette? Say everything we wanna say. We posted to our foreign grandparents' house. Gather around to hear our voices on the tape. We used to go and park our van down next to this neighborhood football stadium, while everyone would wake up late. I witnessed Grandpa doing early prayer straight home down. So silent, so silent, so silent.
Ja, en dan is het weer eens zover op de Leeuwarden Rondweg. 7 auto's op een rijtje, zoals hier op de Heliconweg, die weer te hard en te dicht op elkaar gereden hadden. En dan de zoveelste kettingbotsing. Gedeukte snuiten en bagageruimte. En de ravage was weer groot. Just a man tipping on a wire, tightrope walking fool, balanced on desire. I cannot control these ever-changing ways, so how can I be sure the feeling will remain? It'll always change, but everything I am is yours. Everything I am is yours. Find it hard to say what's going on inside. Got these little walls, I couldn't break them if I tried, but I promise I'll be true, and I promise I'll be right. Sickness and in health, darkness and the light, I give you every side. 'Cause everything I am is yours. Everything I am is yours. My demons
zonder jou besliste. Maar blijf je ook wakker omdat ga je ze controleren. Ze naaien je beste maatje voordat je je kon kenteren. Dus doe maar net alsof je neus bloedt. Doe maar net alsof je neus bloedt. Doe maar net alsof je neus bloedt. Doe maar net alsof je neus maar net alsof je neus doe maar net alsof je neus bloedt. Ja, kom zo bij je. Ik geloof dat we binnen enkele seconden zover zijn. Het hoogtepunt van deze Valentijn 3 duurt van 4:15 tot 6 uur wat de radio betreft. Maar misschien gaan we naar 6 even door. Hoewel Herman vanavond nog ergens anders moet spelen. Een beetje harder. Ik wil een applaus in de eerste plaats voor jezelf. Ik denk dat het publiek hier nu is aangegroeid tot een 10.000 mensen. Want overal waar ik kijk zie ik mensen. In de bomen, op de daken, in de vijver zelfs. Heel erg fijn. Even de situatie bekijken bij Herman. Oké, zijn we zover? Met een klein podium en er moeten allerlei zaken gewisseld worden. Dit is nu heel snel gebeurd dankzij Rody van Plant en Herman Brood. Dus goed. Wat is het? Ja, ik kom zo bij je. Ik geloof dat we binnen enkele seconden zover zijn. Leeuwarden! Hier is Herman Brood en Juan Robert! De vader die heeft geluk gehad, want er zijn enkele hele belangrijke onderdelen in onze bijzondere bepalingen in het contract niet nagekomen. Want wat bleek, behalve die doos met champagne en al die whiskies, hadden ze helemaal niet een doosje met condooms en een zweepje hadden ze helemaal... Geef mij de avro maar hoor.
2 minutes. So we hit him to the ground. His head all busted, looking just a little too wise. I do nothing, just in around. Hey buddy, I just can't wait. No, I just can't wait. Saturday night, Saturday night, yeah, live with it, please love me. Saturday night, look at the alcohol. Saturday night, child, well, do it, Dennis. Saturday night, Saturday night. I just can't wait. Hey buddy, I just can't wait. Buying and selling your history. How we go about it is no mystery. We check it with the city, then change the law. Are you looking forward? Now we want some more. We're SHOPPING, we're shopping. It's easy when you've got all the information. Inside help, no investigation. No questions in the house, no give and take. There's a big bang in the city. We're all on the make. We're SHOPPING, we're shopping. We're SHOPPING, we're shopping. Our gain is your loss. That's the price you pay. I heard it in the House of Commons. Everything's for sale. We're shopping. We're shopping. We're SHOPPING, we're shopping. We're SHOPPING, we're shopping. We're SHOPPING, we're shopping. We're SHOPPING, we're shopping. We're shopping. We're shopping. We're shopping. We're shopping. We're shopping. Zijn naam is Eduard Jansen, 56 jaar, documentairemaker voor Utopia Films. Vele jaren lang filmde Jansen gebeurtenissen in Leeuwarden en de regio.
die eenmaal gemonteerd tot journaals en documentaires vertoond worden bij verenigingen, instellingen en scholen. Zijn films scheppen een beeld van een stad waarvan de historische waarden pas over vele jaren zichtbaar zullen worden. Eduard Jansen, een man met een passie voor film. Ook buiten Friesland richtte Jansen zijn camera op vele mooie dingen. En in de catalogus van Utopia Films lezen wij de plaatsen die Jansen op zijn brommer heeft bezocht. Maar het meest bekend is Jansen met het vastleggen van groot en klein leed in Leeuwarden. Van autolek benzine op Prins Hendrikbrug tot de ondergang van het pakhuis Rusland. Het is zoveel materiaal, wat komt natuurlijk een dag, dan is u er niet meer. Wat zal er daarmee gebeuren? Want het is over 50 jaar, het is best wel een historische waarde het dan. Ja, daar heb ik geen idee over, want zoals ik zeg, dus het is niet privé, hè. Het is een vrijwilligersorganisatie, dus ze moeten met elkaar zien wat ze doen. Dus misschien gaan ze door, misschien gaan ze niet door, ik weet het niet. U is een druk mens. Heel druk. Ja, je hebt ook geen ruimte om je films te vertonen of wat dan ook, of het goed ligt allemaal in de huiskamer. We willen alles, ik zou nog veel meer films willen maken, maar dat is natuurlijk ook een geldkwestie. Maar het liefst nog mensen dus die hielpen om die films dan ook in elkaar te zetten. Want die opnamen, dat is heel mooi, en die liggen er, maar het moet wel verwerkt worden. En daarheen ook mensen voor nodig die echt maximaal mag er ook maar 20 uur per week eraan besteden. Nou, die zeggen, nou dat vind ik leuk.